van weer. En ook heel voorzichtig de trappel. En omhoog en het kan naar toegevaren met heel weinig de basis. Over alle duur. En dan wel terugtellen van 11 wie zijn. Kijk je dat? Ik moet kijk tellen van 11 wie zijn. Zullen we dat samen doen? We gaan samen tellen. 6, 4, 4, 3, 2, presenteer Jan van Heel. Jan is deze dan en was met de armen opgenomen, maar nog een beetje verticaal. En dan gaan we heel snel verandering brengen. We gaan echt zodanig prepareren, dat stoel als Tyler Duvels voor kan scoren met de jeugd. En ik wil nou heel graag vragen om mij de onderscheiding te geven die huur met die functie van dit jaar, zodat ze dan met vuur trots bij kan rondrennen. En ik sta er wel heel veel ons. Als je jullie voor zover presenteren, Jan van Heel. In het judoën, opperswegel en de spelen van de gitaar. De beste autokenner van het dorp en een Duvelse Xbox-speler. Dat markeert tegen de melken. De Glorie als Luciferte, de wee vanmiddag van de Zwijgensbal, was verloren gaan vieren. En de grote trein die zijn er naar zo en van daarna wie ze op elkaar doen. Over een motto. Gitaar en judo vingertop, maar als duvel zijn de kansstijl op het kop. Overtijgende stijl, zondag 16 januari 2010, jeugd voor Lucifer 2010, Jan van Heel. Uiteraard ook het pak. En ook voor Brett natuurlijk, die nu onderscheiding